Hey beste kijkers, welkom bij weer een nieuwe video. Vandaag ga ik deze overspanningsbeveiliging plaatsen. Deze is van het merk DEN, als ik het goed uitspreek. Het is een vierpolige overspanningsbeveiliging. Dus stel, het stroom is eraf en ze zetten in het transformatorhuisje stroom er weer op. Dan krijg je ook een piekstroom over je kabels heen. Dat kan dus je apparatuur beschadigen. Stel, de bliksem slaat in de buurt, dan is die beveiligd. Normaal gesproken plaats je deze gewoon in de meterkast. Maar omdat we hier een zonnepaneelinstallatie hebben met backup functie van Solar Edge, is de installatie iets anders. Als je dus overspanning hebt, dan voert hij dat dus af via de aarde. Die zit hieronder aangesloten. En dan is je installatie beveiligd. Dus ik ga hier een kleine installatiekast plaatsen waar ik die overspanningsbeveiliging in ga plaatsen. Ik heb voor de zekerheid even de hoofdzekeringen eruit gehaald. Dus zowel aan de bovenkant en de onderkant is die nu spanningsloos. Dus kan ik hier lekker veilig aan werken. En volgens de specificaties mag ik hier 2 kabels per aansluiting aansluiten. Dus ik ga hier nog een 6 kwadraat aansluiting bij maken. Dus ik ga hier nog een gat maken waar de kabel doorheen komt. Nou, deze past er mooi in. Dus ik heb een 5-aderige 6 kwadraat kabel. En hier gaat dan de overspanning naar de overspanningsbeveiliging toe. En dat voert hij dan af via de aarde. Dus we hebben 5 aders. We hebben een aarde. De 0. En 3 fase draden. Dus deze gaat hier doorheen. Even kijken of het een beetje past. Dus ik ga deze aardlitsen afknippen. En deze aardkabel ook. En als het goed is, passen deze 2 samen in dit hulsje. En nu moet ik hem nog hier aangesloten zien te krijgen. Even kijken of dat lukt. Ik zet de camera even aan de kant, want die staat in de weg. Nou, de aardedraad is aangesloten. Dus nu de rest van de kabels nog. Nou, deze zitten allemaal aangesloten. Aangedraaid op 3 Nm. Dus dat zit allemaal goed vast. Ik heb het kastje even extra vastgezet, want we hebben hier van het vezelplaat achter. Dus hij zat er los. Dus de eerste fase heb ik aangesloten en de aarding heb ik aangesloten. En deze moet aangedraaid worden met 4 Nm. Nou, deze is ook aangesloten. Deze aarde die gaat naar boven toe naar de meterkast. En deze aarde gaat naar de aardrail. De linker is de aardpen. Die is volgens mij 16 of 25 kwadraat. Deze die gaat naar de meterkast. En die was eerst 6 kwadraat en die is nu 10 kwadraat. En dit is een nieuwe aardleiding vanaf de aardpen. Dit is 10 kwadraat. En hier zit die met 6 kwadraat aangesloten naar de overspanningsbeveiliging. Dus als er een overspanning is, dan kan die dus deze kant op richting de meterkast. En vanaf de meterkast weer terug naar de aardpen. En dus rechtstreeks naar de aardpen. Dus dan is al je apparatuur beveiligd tegen een te hoge spanning. Nou, hier zie je al die groene vakjes. Als ze rood zijn geworden, dan hebben ze de werk gedaan. Dan moet je hem vervangen. En je kan hem per module kan je hem vervangen. Nou, deze klus zit er ook weer op. Mocht je een leuk filmpje vinden, even een duim omhoog. En tot de volgende keer.